hier op Sint Pieter worden we echt op handen gedragen. Maar dat heeft ook te maken met de instelling van ons. We zijn een leuke, gezellige motorclub. We maken soms wel eens een beetje te veel te lawaai. Maar verder gaat het allemaal zijn gangetje. Well, I sort of crying, but I'm out on the road again. I'm on the road again. Well, I'm so tired of crying, but I'm out on the road again. I'm on the road again. Wij racen niet, we rijden op ons gemak. We rijden, zeg maar, als we een route rijden, rijden we tussen de 180 en 210 kilometer. We hebben afgesproken, we rijden tussen de 70 en 110, harder rijden we niet. En we rijden alles binnendoor, we rijden zelden op de autobaan. Dus we rijden ontspannen, we stoppen geregeld. Voor te tanken of voor te roken, als iemand wil roken, en een hapje eten. Goedemorgen. Wat vindt uw omgeving ervan dat u bij een motorclub zit? Ja, ze staan altijd versteld, tot ik normaal in de jurkjes en de hapjes loop en dan zonder stelen daar op de motor zit. En dat kan zich niemand eigenlijk begrijpen. Dan denken ze dat ik tussen een beetje ruig volk zit. Maar ja, ik vind van niet, dat is het niet. You know the first time I traveled out in the rain and snow, in the rain and snow. Ik heb mijn rijbewijs ongeveer 20 jaar en toen was ik eigenlijk bijna de enige vrouw zo wat rondreed. Maar de laatste jaren vind ik toch wel meer. Wat is nou het mooie aan motorrijden? Het is voor mij een hele grote ontspanning. Ik verheug me er echt op. Ja, ik vind eigenlijk heel veel dingen leuk. Ik vind ook fietsen leuk en wandelen en hardlopen. Maar motorrijden, dat is voor mij iedere zondag een leuke dag. En de vrijheid ook, hè. Het is zalig op een motor, heerlijk, gewoon weg. Je zit in de natuur, je krijgt er een kick van als je een motor rijdt. Wat is dat voor kick? Een kick, nou, dat wil zeggen, het is iets van jezelf. Je beheerst dat en daarmee ga je ook fijn de weg op. Ja, dus ontspannen, je denkt eigenlijk niets meer. Je rijdt gewoon, je ziet de natuur. Je ziet je vrienden en vriendinnen rijden op de motor. Je kunt eigenlijk alles privé, vergeet je alles eigenlijk. Dus heerlijke ontspanning staat. Dat is geweldig. Vergoon als een fiets gehad werd. We zien met een hele leuke groep. Ik hoop dat we ook grote aankomen. Dat we school amuseren. Hè, Tini. En ook weer groot terugkomen. En ik wens jullie allemaal een heel fijne vakantie. En een veilige vakantie. En een veilige vakantie. Er zijn mensen, bijvoorbeeld in het Heuveland, die hebben overlast van motorrijders. Klopt. Moet ik zeggen, want wij hebben natuurlijk behoorlijk wat decibels. Als wij met een groep zijn en wij rijden gemiddeld tussen de 15 en 20 man elke week, dan maak je heel wat decibels kabaal, hè, dus als je komt. Maar ja, dat is, ik zeg ook, hetzelfde geldt niet alleen voor ons, maar als je dan pakt de wielrennen, als je maakt geen kabaal, maar je rijdt met 2-3 man met elkaar, dat is ook een overlast. Ik weet het. Dus, ja, en het ergste vind ik altijd, dat heeft ook te maken met die racers, ja, die trekken flink door. Wij rijden rustig, maar decibels, daar kunnen wij dus eigenlijk niks aan doen. Het is gewoon voor ons het kicken, maar degene die op het terras zit, is het best vervelend. Er zijn wel eens mensen, en vooral als je een outfit aan hebt, en dan word je nou niet direct geassocieerd met een andere club. Maar is gewoon niet fijn hoe ze je benaderen en zeggen, ik ben een motorclub. Maar dat is niet altijd gezellig. Dat is jammer, vind ik. Want er zijn zoveel leuke, vrolijke motorclubs wat gewoon lekker willen toeren met shoppertjes. En die worden daar dan op aangekeken. U ook? Ja, ik vind van wel, ja. Maar ja, ze kennen mij wel en ze weten ook dat ik niet zo ben. En ze weten ook wel dat de motorclub waar ik bij ben niet zo is. Maar toch is het erg jammer. Maar er zijn natuurlijk motorclubs die wat anders zijn, ja. Wanneer wordt een motorclub een motorbende? Ja, ik weet het niet. Dat zijn andere types. Ik weet het niet. Die hebben ook ander soort motors en zo.
wij worden meegetrokken in die zin van iedere motorclub zegt men dadelijk, ja, die deugt niet. Dus dat vind ik zonde, want wij doen verder niks. We zijn ontspannen. We maken geen ruzie onderweg of zo bedoel ik, of we vallen niks aan. Maar ja, die andere motorclubs, daar blijven wij buiten. Daar distancieren wij ons van. Dus in ieder geval, wij zullen nooit worden. Want als wij een lid hebben die niet deugt, bij de spreken, of later twijn, dan wordt die echt uit de club verwijderd. Dus dat hebben we gelukkig nog nooit hoeven te doen. We zijn eigenlijk een begonnense club. We houden van plezier en we houden van het rijden. En nou, wat wil je daar nog meer? En dan ook in combinatie dat we ook nog een aantal dames erbij hebben. Ik kan je niet permitteren voor overal de stoot uit te halen. Ik denk dat wij het heel anders zien als een buitenstaander. Die eigenlijk van motoren weinig wil hebben. Die mensen weten niet wat het is om een motor te rijden. Dat is zo'n belevenis. Ja, dat kun je eigenlijk bijna niet op woorden uitleggen.